leuk dat je kijkt. We gaan weer lekker bewegen vandaag. En dat is hartstikke leuk en goed voor je. De Beweegcoach begint met een leuk spel voor kinderen. Doe je mee? Hoi jongens en meisjes, ik ben Ruud, de Beweegcoach. En vinden jullie nou ook leuk om thuis een paar spelletjes te doen? Doe met mij mee, want ik heb een leuk spelletje voor jullie bedacht. Je opent de link in het Facebook berichtje en je klikt daarna, als dat is gelukt, op spin. En hij vertelt precies welke opdracht je moet doen. En in de leskaart staat ook precies beschreven hoe de spelletjes werken. Ook staat er een prachtige mooie kleurplaat van Ben Busy, onze mascotte, in het Facebookbericht. Misschien is het wel superleuk om de kleurplaat te tekenen en op te sturen naar je eigen opa of oma of iemand in het verpleeghuis. Succes met spelen! Ook voor ouderen is het belangrijk om in beweging te komen. Iedereen kan op zijn of haar manier meedoen. Zo blijven we allemaal in beweging en gezond. Doe maar mee! De volgende oefening die we doen is de hakken-tenen. Belangrijk dat uw hakken goed op de grond zijn, uw rug goed achter in de leuning en dat we hakken, tenen. Duw uw tenen goed in de grond. Hakken, tenen. Hakken, tenen. Dit herhaalt u 15 keer. Hartstikke goed. De volgende die we doen is nu zijn uw voeten op de hakken, maar uw handen gaan meedoen. De handpalm is de hak en de vingertoppen is de teen. Dit herhalen we ook 15 keer. Dezelfde richting beweegt u mee. Keurig. Hartstikke goed. Dit herhaalt u ook 15 keer. De laatste uitbreiding die we doen. Nu bent u op de hakken en zijn uw vingers op de tenen. En dit gaan we in tegengestelde richting verder doen. Hartstikke goed. Beweeg maar mee. Keurig. Dit was het voor vandaag. Bedankt voor het kijken en het meedoen. Tot morgen!